Aan de westkust van de provincie Friesland ligt het plaatsje Makkum. Het is de noordelijkste haven aan het IJsselmeer. De gevels langs de grachten weerspiegelen de welvaart van weleer, toen de Zuiderzee nog grootscheeps vaarwater was en vele Makkumers met schepen van Amsterdamse reders als bemanning meevoeren over de wereldzeeën. Maar ook op schepen van Makkumerreders werd gevaren. Schepen die de producten van de Makkumerbedrijven naar hun plaats van bestemming brachten. Vooral keramische producten en andere bouwmaterialen, zoals schelpkalk, baksteen, dakpannen en vloertegels, die in miljoenen in Makkum zijn gemaakt en hun weg over de hele wereld hebben gevonden. Vandaag wordt de keramische traditie nog levend gehouden door het bloeiend bedrijf van de familie Tigelaar, dat sinds de 17e eeuw grote bekendheid geniet door zijn handgeschilderde tegels en sieraardenwerk. Het bedrijf staat nog altijd op dezelfde plaats, langs een schilderachtige gracht. Al heeft de fabriek onafgebroken gewerkt, de producten uit verschillende perioden vertonen dikwijls grote onderlinge verschillen. Soms werd aansluiting gezocht bij de naaste omgeving. Andere keren waren er invloeden uit verre streken, zoals spreekt uit de beschilderingen naar Chinees voorbeeld. In de 19e eeuw waren de vormen vaak wat gezocht en niet zozeer keramisch, zoals miniaturen van meubels en dieren. Soms met grappige opschriften, zoals Kees de aap, dat gekkie, geeft melk uit zijn bekkie. En valt uit de grachtenwand met het schip niet een zekere nostalgie naar een groot en waardig verleden te bespeuren? In de 18e eeuw zijn bij de beschilderingen de Bijbelse voorstellingen op tegels, maar ook op aardewerk gebeeld. En verder stads- en dorpsgezichten, met grachten en wallen, zoals op een schotel die in 1766 werd geschilderd door Gatse Pieters. Een levenswijsheid uit 1781. Hoe rijk, hoe groot, het vindt de dood. Stukken van oudere datum zijn maar zelden gesigneerd. Wel dragen ze soms een jaartal. Van het oude werk is nog heel wat bewaard gebleven en weer bijeengebracht. Zowel sieraardenwerk als schotels voor dagelijks gebruik, uit de 18e en ook 17e eeuw. De grondstof voor de fabrikage was en is nog altijd de Friese klei, die met zorg uit het rijk geschakeerde Friese kleigebied wordt opgespoord. Met een grondboor worden monsters getrokken, die worden gekneed om een eerste indruk van de verwerkbaarheid te krijgen. Een drupje zoutzuur geeft een aanwijzing over het kalkgehalte van de klei. Geelbakkende klei heeft veel kalk en bruist. Deze klei bruist niet met zuur en bevat dus geen kalk. Nadat voldoende boringen zijn gemaakt, kan in een maquette de vermoedelijk bruikbare laag worden aangegeven. Ondertussen worden aan de boormonsters in het laboratorium nadere bepalingen gedaan. Allereerst een bakproef waarbij de bakkleur tevoorschijn komt. Een eerste duidelijke aanwijzing voor de bruikbaarheid.
Van veel belang is het verder te weten hoe de klei zich bij drogen zal gedragen. Daartoe worden krimpplaatjes gemaakt. Ten slotte wordt, nauwkeuriger dan in het veld mogelijk was, op het laboratorium het kalkgehalte bepaald. Pas nadat alle gegevens bekend en met elkaar in verband gebracht zijn, kan met het afgraven worden begonnen. De peilhoogten worden in het weiland afgezet. Onder het grasoppervlak zijn de lagen goed herkenbaar. De cultuurlaag, of roof, is in een weiland in de buurtschap Sopsum ongeveer 15 centimeter dik en ligt op een laag roodbakkende klei van 50 centimeter dik. Daaronder, duidelijk afgescheiden, ligt de zo begeerde geelbakkende klei, waarvan het onderste deel echter nog niet gerijpt en daarom niet bruikbaar is. De winbare laag wordt met zorg en onder voortdurende bewaking door het laboratorium gegraven en naar Makkum vervoerd. De oogst is binnen. In de fabriek wordt de klei afgewogen en vervolgens gezuiverd van grove verontreinigingen, waartoe de klei in water tot pap wordt geroerd. In 1737 werd in Friesland een tegeltableau gemaakt waarop het productieproces van de 7 Friese aardewerk- en tegelbakkerijen duidelijk is weergegeven. Op de begane grond van de afgebeelde fabriek staat een door een paard voortbewogen kleimolen waarin de klei grondig wordt gekneed. Tot op de dag van vandaag is zo'n kneder in Makkum in gebruik, zij het dat het paard is vervangen door een elektromotor. In de vormerij worden veel borden half mechanisch gedraaid. Een homp klei wordt daartoe op een draaiende gipsschijf met een mes afgevlakt tot een plak of pannenkoek. De pannenkoek wordt daarna op een gipsvorm gelegd. Al draaiend wordt dan de lucht tussen vorm en klei weggewerkt. De achterkant van het bord krijgt een vorm met behulp van een geprofileerd mes of kaliber. Meer werk is nodig voor een bord of schotel met geschulpte of geplooide rand, ovaal of langwerpig.
Wat de machine niet kan, wordt met de hand en met de voet gedaan. Van voet gesproken, de schotel krijgt een voet op aloude potbakkerswijze. Holle voorwerpen worden gegoten. Hiervoor wordt de klei met meer water aangemaakt tot een gietbare pap. De pap wordt in een gipsvorm gegoten, zodat deze geheel met pap gevuld is. Het poreuze gipsmateriaal trekt water uit de pap naar zich toe, waardoor zich een klein laagje klei aan de vorm gaat hechten. Na een half uur is deze laag dik genoeg en wordt de vorm omgekeerd. De pap loopt eruit en de laag blijft achter. In een uur of 6 stijft de laag op. De vorm kan dan worden gelost. Onze koe met melker wordt ook gegoten, maar niet uit één stuk. Integendeel. De onderdelen, zoals poten, oren en horens, worden apart gemaakt en behoedzaam aan het lijf vastgemaakt. Of, zoals dat in het vak heet, gegarneerd. Ook de melker kent zijn onafhankelijke voorgeschiedenis voor hij zich onder de koe kan zetten. De maker kijkt kritisch, maar niet ontevreden. Tussen het gevarieerde assortiment dat op de stelling staat te drogen, vinden we ook onze koe met melker terug. De producten van de vormerij worden bij 1050 graden Celsius in een elektrische oven van klei tot steen gebakken. Ze zijn dan geel van kleur en worden daarom met een laag witte, dekkende tinglazuur bedekt voordat ze naar de schilder kunnen. Alles gaat daarvoor kopje onder in het glazuurdompelbad. Ook onze koe moet kopje onder. De tinglazuur is, al evenmin als de klei, in een winkel te koop. Het wordt in het bedrijf gemaakt, volgens oude recepten. De schilder kan niet aan het werk voor hij een goed voorbeeld en een spons- of priktekening heeft. In de tekenkamer wordt het hele decor van een plooischotel fijnzinnig uitgewerkt,
om de schilder straks tot voorbeeld te kunnen dienen. De hoofdlijnen van een decor van een plooischotel worden nagetekend op een vel papier van krimp- en rekvrije kwaliteit, waarin de hoofdlijnen worden doorgeprikt. Deze priktekening wordt spons genoemd. De bijna 100 schilders van het bedrijf werken in sfeervolle, rustige ruimten. Een van hen gaat onze plooischotel beschilderen. Hij begint met het sponsen, het doorstuiven van de priktekening die in de tekenkamer was klaargemaakt. Het doorstuiven gebeurt door kloppen met een zakje gemalen houtskool. Werkend van het midden naar de buitenkant worden de hoofdlijnen overgetrokken met de trekverf, die hier donkergrijs is, maar die na het bakken helder blauw zal zijn. Als verf gebruiken de schilders fijn gemalen glas, dat door insmelten van welgekozen metaaloxide is gekleurd. Kobaltoxide voor blauw, bruinsteen voor paars en koperoxide voor groen. Het model van deze tulpenvaas stamt uit de tijd dat de tulp in Nederland een hoge waarde had en aanleiding was tot de zogenaamde windhandel, bedenkelijke speculaties aan het eind van de 17e eeuw. Potten en vazen horen bij de kussenkast in het welgestelde Hollandse binnenhuis uit de 17e eeuw. Onze schotel is nu getrokken en de eerste kleuren worden aangebracht. Het penseel van de schilder moet slijtvast en soepel zijn. De beste penselen zijn van marterhaar, de minder fijne van haar van koeienoren. Regelmatig worden stukken in opdracht gemaakt, vaak voor feestelijke gebeurtenissen, zoals een schotel met 3 provinciewapens of een tegeltableau voor een 50-jarig bedrijfsjubileum. Onze plooischotel heeft omstreeks enkele uren gevergd, maar nadert nu zijn voltooiing. Nog enkele streken en de schotel is klaar en kan na afwerking van de rand naar het ovenhuis. De ovenist zet het geschilderde goed in beschermende kokers en kapsels van vuurvast materiaal en sluit deze zorgvuldig af. De oven is klokvormig en van binnen bezet met elektrische gloeispiralen. Hij wordt over de lading neergelaten als een stolp over de kaas. De oven wordt met stekkers aangesloten en de stooktemperatuur ingesteld.
Het stoken en koelen vraagt 2 dagen. Het openen van een oven is altijd weer een moment van spanning. Nadat de eerste deksels van de kokers zijn weggenomen, is te zien of het baksel geslaagd is. Ieder stuk echter moet nog een kritische eindcontrole ondergaan, voordat het zijn bijdrage kan gaan leveren aan de faam van het bedrijf, zoals de kaststellen, tulpenvaas, vruchtenschaal, platen en onze plooischotel.